Met nog 1 dag te gaan loopt de Venraise Kermis woensdag langzaam op haar einde. Tussen de draaiende attracties, de geur van de oliebollen en de laatste rondjes over het kermisterrein peilden we de sfeer. Hoe hebben de bezoekers en de exploitanten de kermis dit jaar beleefd? Was het spannend? Nee, het was leuk. Was het leuk? Ja, heel leuk. Hey, hoeveel rondjes heb je mogen rijden? 4. 4 hele rondjes. Ja, en ik deed 2 keer met 1 hand naar beneden toen we heel snel gingen. Dat was niet eng. Nee, echt niet. Dat was echt niet eng. Hey, veel plezier nog op de kermis. Ja. Hebben jullie ook last van de droogte? Dat het water wat lager staat als normaal, of niet? Nee. Onze bootjesmolen die hebben gewoon de waterpeil waar we altijd nodig zijn en het is niet verdroogd. Dus we hebben nog dezelfde waterpeil. En ik zie dat het flink bezet is, hè? Ja, dat is meestal wel een succes hier in Venray. We komen hier, ik denk al bijna 20 jaar. En ja, iedereen kent de bootjesmolen en de kapitein natuurlijk. Dat is altijd leuk voor de kinderen met een bal, met een vlos. Ja. Als ze die vlos eraf trekken, of kan dat niet? Ja, dan krijg je een vrijkaartje. Kijk. Alsjeblieft. Kom maar jongen, kom maar. Ik zie dat je ook een matroos meegenomen hebt. Ja, we hebben een matroos die let een beetje op de kinderen en die pakt de kaartjes aan. Als kindertjes gaan staan, dan zegt hij van zitten gaan en alles een beetje in de gaten. Maar de kapitein wordt een dagje ouder natuurlijk, die ziet ook niet alles meer, hè. Nee, die heeft af en toe hulp nodig dan. Zeker als er zoveel in de bootjes zitten. Ja, dat klopt. Ja, ik heb super leuke kermis gehad. Dus echt, ik ben heel blij. Dus echt gezellig. Ja. Hallo, ik weer naar Ro gestuurd om te vragen wat je van de kermis vond. Want de dames die wouden niet zeggen wat ze van de kermis vonden. Oh zo, ja, ik vind het fantastisch altijd. Altijd al als kind met mijn ouders op stap. En, nee, ja, nou is het mijn eigen kinderen, hè? Dus je geeft het door, hè. Ja. Je geeft het kermisgevoel geef je door. Precies, ja, dat geef je gewoon door aan de nieuwe generatie. Ja. Ben je alle dagen met de kinderen naar de kermis geweest? Ik denk dat we 1 dag hebben overgeslagen, ja. Dat is best veel, ja. Ze zijn op een gegeven moment wel een beetje op aan het einde van de dag, ja. Maar ik denk dat dat voor jullie ook geldt, want je moet ze constant in de gaten houden. Ja, weet je, je moet gewoon grenzen trekken, hè. Zo van een bepaald aantal attracties afspreken. En ja, dat is ook een soort leerschool voor ons, maar ook voor de kinderen, hè. Ja, dat niet zomaar alles kan, hè. Ja, dat klopt. Maar ik ben blij dat je de leuke kermis vond. Ja, zeker. Kinderen vonden het ook leuk? Pardon? De kinderen vonden het ook leuk? Ja, zeker. Ja. Volgend jaar weer. Ja. Okay. Hoe vond jij de kermis? Leuk. En ook wat gewonnen of niet? Niks gewonnen? Ja? Oeh, spannend. Zie je vandaag voor de 6e keer op de kermis of had het iets minder gedaan? Nee, ik doe wat minder. We zien zondagmiddag hebben we de klokkenluider gezet met die van der Stuus. Maar dat was niet om vol te houden, zo het was het toch. En nu gaan we eens bij Hulsman zitten. 2e keer nou eigenlijk, dus gezellig. Ja, nou is de temperatuur ook wat beter, hè? Dit is beter vol te houden als die andere dagen. Maar ja, het volgende week begint weer opnieuw, hoor, zeggen ze. Maar dat is de kermis uit, hoor. Dat klopt, en dan blijven we gewoon weer binnen zitten. Ja, zo is het. Dan moeten we binnen blijven en het hoofd koel houden, hoor. Doen we! Ja, goed zo, dankjewel. Van Overloon uit naar de kermis in Venray? Ja, dat klopt. Oh, dat is zomaar voor de gezelligheid. Gaan we hier naartoe, even lunchen. Even mensen kijken. En dan gaan we direct weer naar huis, ja. En dat doen jullie ieder jaar? Ja, nou ja, dat is voor de eerste keer voor ons 2. Samen, hè? Ja.
Maar wel gewend om naar de kermis in Venray te gaan. Ja, licht gaan we daar even kijken. Ja. Dan wens ik Corrie nog heel veel plezier. Ja, dankjewel hoor. Alles eruit halen. Nummer 2 voor 5. Oh, we hebben een winnaar op nummer 2. Iris, je zit in een rolstoel. En ik heb al meer mensen gezien in een rolstoel of een scootmobiel. En ik vraag me eigenlijk af van hoe is het om in een rolstoel of scootmobiel over de kermis te gaan? Ja, je hebt overal van die stomme drempels met die kabels en zo. En daar kom je wel moeilijk overheen. Dan moet je ook echt wel terug uit overheen, want anders kiep je gewoon voorover. Die zijn dus eigenlijk net iets te hoog. Ja. Maar verder, ja, wel gewoon gezellig. De sfeer is leuk. En ja, wel fijn dat je er zo toch bij kan zijn. Ja, en het is niet extreem druk nu, hè? En dat scheelt natuurlijk ook weer. Ja, dat klopt. Ja. Ben je ook al op een andere dag hier geweest of is dit de eerste keer? Ja, zondagmiddag. Ja. Drukker met kinderen en zo. Ja. Wilde ik net vragen. Drukker was het toen natuurlijk en dan geeft ook iets meer last, denk ik. Ja, die kinderen kijken vooral niet uit en die lopen gewoon overal alle kanten op. Dus ja, die zitten op een gegeven moment gewoon op je schoot. Ja. Maar... Ja, als je ze kent is het niet zo erg, maar dan neem je ze mee voor een ritje. Maar als je ze niet kent is het vervelend, hè? Ja, en het blijven natuurlijk kinderen, dus ze blijven natuurlijk lopen en rennen en doen. Ja. Hey, bedankt en nog veel plezier vandaag. Ja, dankjewel. Hoe is de kermis voor jou? Goed, altijd gezellig hè, in Venray. Goed. En lekker druk alle dagen? Ja, alle dagen zijn we lekker druk geweest. Alleen gisteren en maandag was het een beetje te warm, denk ik. Dus, maar voor de rest van de dagen waren goed. Ja. Dus jullie zijn eigenlijk al zo'n 120 jaar kermisfamilie. Ja, deze attractie is van 1918. Ik heb hem overgenomen van mijn vader. Mijn vader heeft hem overgenomen van zijn vader. En mijn opa heeft overgenomen van zijn schoonvader. Wat een kermis, alles is weer aan het rijden. Wat een kermis, zit te komen lekker mee. Even voor de kop, even voor de nek, ach de kermis maakt me gek. Laat maar gewoon en laat maar rijden. Wat een kermis, het is veel te snel voorbij.